Welcome to the Tatami line. Today in this spring afternoon you will drive train number 427D to Aizu Bunch. Hope you enjoy the cherry blossom and scenery from the city to the open field. Please stop at all stations and pick up passengers. Happy gamer, bedankt voor de follow trouwens nog. En goedenavond, ik leef met je mee. Heb vandaag 4 PCB 1000 hersenmagneten gemist. Dus 4 keer nodig hebben gehad. Ja, kan gebeuren. Zo. Nou, laten we deze maar even. Wij hebben geen train number. Wij beginnen in Aizu Wakamatsu. We gaan naar Aizu Bunch. Met de Kiha 40. Dit is van TR East. Zo, trainmap er natuurlijk weer bij. Waar rijden we mee? We rijden met deze. Interesting. Even kijken. Cabin lights. Ik wil hier een ding dong. Oké. Nice. Het is hier de DA1. Deze route is trouwens in het... deze is echt tot ongeveer ergens hier of zo. Er is ergens een route... oh nee, hier. De lijn die rijdt tot hier. Dit stukje hier is onbegaanbaar. De brug is zelfs ingestort, dus let's go. Niet te vergeten wijzen. Wat is er veel? Oh. 60. Ja, jullie zijn onverbittelijk, hè? Echt waar.
Deze bestuurder heeft een probleem. En die ook. Nishi Wakamatsu. Oh, wat dat ze Japanse metro maken. Oh god. Rood, geel. Afremmen. Oh god. Nee. Wat zeggen ze dat? Rood. Ik had bijna verwacht dat ze hier moesten staan in deze trein. Maar ze zitten gewoon hoog. Wat is heel blij met de dingdongs. Volgens mij rijdt deze mysterieus de andere kant op.
volgens mij als je hierheen gaat, word je... Ploep. Geweldig. Tijdig begonnen met remmen bij het rusterstation. Nou, dat klinkt hier niet voor goed, Stefan. Now please continue our journey after Nasi Wakamatsu. Only manual junctions are installed. You need to change your track menu. Please 9 up to do the map check. You are on the right path. Okay. Deur gesloten, groen, let's go. Zo van de hakje. Sambal bij. Weet ik veel. Dankjewel, Romy. Zes minuten wachten in Pasing. Poepoe. Oef. Nou, gaat hij niet wel goed. Dat is wel weer een prachtige route hoor, dat zeker. Mooi is, deze hele route verandert van seizoen van kleur. Maar nu zijn het de cherry blossoms. Het zijn wat kersenbloemen. Mark de Boy, 32 bedankt voor de follow. Dit is nog eens een brug. Ja, ik denk het. Aisu Hongo.
Nee, maar ik denk dat het te maken heeft als er personeel of zo op de brug is of zo en er komt de trein aan, dan moeten ze daar even gaan staan. Is Hongo. Union Railway. Plaza JR. Er was vroeger tweesporig dus. Aizu Takada. En zo ben je in één keer van de stad, kom je in één keer in rijstvelden terecht. Oh, deze doet geen blim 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 blim. Als je maar nog rijst moet hebben, er is genoeg rijst. Ja, misschien. We waren hier veel te vroeg. Stefan is weer in Agen. Nice. Niet wijzen voor vertrek. Let's go. Clear drive. Wat een rust hier. Hebben ze die van de barrières die uit de vloer komen? Dat is Rusland, is dat, Romy. Dat is Rusland.
Nee, hier hebben ze alleen maar deze. Maar die hebben ze overal in Japan. In Tokio zelf. Bij elke overweg ook. Bij elke, zelfs elke kleine. Dus midden in Tokio, dan woon je daar in één keer. Er is een overweg die gaat verschillende kanten op. Wat ze ook hebben in Tokio, daar hebben ze wel video van. Elke lijn heeft weer bij meerdere, bij een van de overwegen zijn meerdere type lijnen. En elke heeft weer een eigen geluid. Was even op setbase, moeten we alles opnieuw doen. Ja, inderdaad, Sims. Het is een nieuwe game, dus je moet alles opnieuw doen. Dus je moet ook Sandpatch opnieuw lopen. East Coastway, Peninsula Corridor, Hauptbaan, Hauptstrekken. Moet ik ook doen. Ik heb nog genoeg te lopen. Maar gelukkig kun je, als het goed is, als je de gidsen gebruikt, dan kun je het nog wel een keer makkelijk doen. Want die zullen nog hetzelfde moeten zijn. Want ik heb het één keer zelf allemaal gezocht. Ik dacht van, weet je wat, laat me zitten. Ik doe het wel met de gids nu zo. Nee, want op zich zijn ze niet moeilijk te vinden in de recente routes helemaal niet. Maar in een aantal andere routes, die staan gewoon in the middle of nowhere. Ik had voor andere routes had ik alles al gedaan. Dat ik het nog een keer moet doen, is op zich niet erg. Ik vind het wel leuk, maar het kost gewoon veel tijd. Aizu Takada. Ga er weer van dus bedankt voor de gezellige avond. Nog een super fijne avond. Romy, bedankt dat je er was. Nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer. Je kunt het zeg maar ook hier zien. Wij zijn hier zeg maar begonnen en wij gaan tot hier. En dan nemen wij waarschijnlijk de volgende keer neem ik deze rit. En dan zal die helemaal af. Waarschijnlijk is dat helemaal tot hier. Ik weet niet hoe ver in ieder geval. Dit stuk hier, vanaf hier tot hier is inderdaad niet begaanbaar.
Dat heeft te maken met een vloedgolf die er was of zo. Niet de tsunami, maar hoogwater. Er zijn ook een aantal bruggen, zie je ook werkelijk als je op de kaart kijkt, als je inzoomt. Of bijvoorbeeld op Google Maps, dan zie je ook dat bruggen gewoon een deel ontbreken gewoon. Oh, hoort erbij, Mark. Ik hoor hem nauwelijks. Let's go. Geen hoge snelheidslijn. Maar dit is echt voornamelijk rijstveld. Dit is allemaal rijstvelden hier rondom. Nice. Zo'n mooie omgeving zo. Oh jee. Lijst. Is lijst, ja? Kijk, dit is voornamelijk, het stuk is voornamelijk in de rijstvelden. Maar straks gaan we de volgende keer, dan gaan we een beetje de bergen in. Als je namelijk zeg maar een beetje de route volgt, er is zeg maar foto's over wat dan ook van die lijn. Misschien zelfs een capride video of in ieder geval een beetje soortenachtig van. Wat je ziet zeg maar, er is zeg maar dat het ene station waar je niet verder kunt nu, naar de brug, is alles overwoekend. De hele spoor is overwoekend en alles. Maar alles ligt er nog. Het is alleen dat bepaalde stukken spoor zijn weg vanwege dat de brug is ingestort. Dus en we zitten trouwens officieel in het gedeelte van Japan. Als je Japan heeft zeg maar prefectures, dus zeg maar gedeeltes van het
van Japan, zeg maar, een soort regio's. Je hebt zeg maar regio's en binnen de zeg maar ook provincies, zeg maar gemeenten. En daar heb je weer wat tussenin. Dus het is zeg maar een prefectuur, een prefecture Fukushima. Als je die naam, die moet wel wat zeggen. Dan weet je ongeveer waar het ligt. Het is alleen niet bij Fukushima zelf. Dat is iets ergens anders. Het is nog hier. Zeg maar, als je hier kijkt, hier is Tokio. Hier staat Fukushima gedoe en wij zitten hier. Op deze lijn. Mitsuru. Wakamiya en Aizu Banch. Ik kan toeren met de automaat 64, nice. Wat ik eigenlijk nog wel weer zien van Chris is misschien inderdaad daar nog wel een update van. Meerdere versies. Welkom terug, Mark. Zelf geen gedropte frames, dus dat ziet er in ieder geval goed uit. Anders moet je even reloaden. 100 fps op het olielijntje. Nou, er staat ook niet veel scenery, dus dat moet wel gaan. Dus dat moet wel vrij hoog zijn. Ik weet niet of anderen ook last hebben van audiobugs of zo, maar ik denk het niet. Het kan best zijn, Mark, dat het is één keer in de zoveel tijd dat je de reclame ziet. In ieder geval als je eenmaal begint met kijken. Ik druk niet, in principe niet tijdens de stream op de reclamebutton op zich. Dan heb ik zoiets van, ja, zo van, je hebt er al eentje aan het begin. Dus, dat is goed om te horen. Wilden ze net zien dat we 203 kilometer ten noorden van Tokio zitten. Nou, ik ben benieuwd of ze, want ze hebben al eens een keer Wakayama hebben ze al gedaan. GA West. Ze hebben de Hidaki-line gedaan. Die is volgens mij op Honshu. Nee, op Honshu is dit eiland, maar de kleine eilandje. Maar ik ben benieuwd. Voor mij mogen ze best wel een Tokyo-route maken. Het zal wel heel erg laggy zijn, want dit is alleen maar gebouwen wat je ziet. En heel erg klein. Batterij opgeladen. Wij zijn bewust voorbij en vergeten hem alsnog te bevestigen. Dus die kansen zal leuk zijn. Ja, dat zal ook wel leuk zijn. Open BVE zegt me inderdaad wel wat. Maar laten we zo. Ik heb het. Daarvoor weet je wat, maar. Ik had er vroeger wel eens een keer naar gekeken, maar het is een beetje. Ja, het is een beetje te oude kwaliteit voor mij. Dus. Ik heb het niet echt verder ingedoken.
is een beetje MSTS kwaliteit, zeg maar. Wakamiya. Nee, we moeten hier wel zijn. Oké. Dus dat klopt wel. Het is ooit begonnen met Suzy. Wat schrijven ze nou primitieven? Ja, Suzy is tegenwoordig ook op Steam, hè? Suzy 3 of zo. Maar hij heeft wel een, voor wat ik heb gehoord, is die perfect in de simulatie met PCB en LCB en zo. Je krijgt er ook een heleboel bij, maar het is wel inderdaad dat het er nog steeds inderdaad een beetje, ja, het ziet er MSTS-achtig uit. Trains, daar hebben sommige mensen ook naar gekeken sinds de aankondiging van Train Simulator 2. Maar ook dat, ja, het is grafisch. De nieuwe grafische 2019 is er zo goed, maar je hebt zoveel legacy erachter zitten dat gewoon nog uit MSTS-ports zijn. Dus dat is ook zo van, ja. Bla bla bla, Wakamiya bla bla bla. Er zitten kleine hendeltjes aan om naar het dak te gaan. Wakka wakka. Kom naar Aizu Banch. Wat ons laatste station zal zijn voor vanavond. GGK 30, goedenavond en welkom. Dat is Japans. We zitten in Japan op dit moment. Op naar de 60. Koek, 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 koek. Kijk, er stond in een bochtje. Dan hebben we onze rondrit door de rijstvelden gehad. Dan heb je bijna het idee, waarom doen ze niet gewoon van hier een rechte lijn naar Domiya en dan vervolgens naar Aizu Wakamatsu. Maar wat zijn die Japanners? 35.
Kamora, goedenavond en welkom. Zijn geel. Wat? Oké. Geen idee waarom. Ding dong veel. Let's go. Ik heb het gedaan. We zijn er. Happy Martijn noises. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Doet iemand even die deur open? Ik krijg het idee dat het volgende scenario die zou verder gaan over de rest van de lijn. Maar die doen we binnenkort een keer. Well done, you finished your first journey on the Tadambi line successfully. Hope you enjoy it. You can continue your journey to the valley of the Tadambi River with others and animals.